Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Er is weer veel gebeurd op Curaçao. Laten we beginnen met het belangrijkste bericht. En dat gaat over een toenemende geitendiefstal. Dat zegt parlementariër Elvin Gerard. Hij heeft gesproken met geitenhouders en uit die gesprekken komt naar voren dat er wekelijks tussen de 60 en de 80 geiten op Curaçao worden gestolen. Een enorm aantal als je realiseert hoeveel geld het kost voor de geitenhouders alleen al aan voedsel. Om die geiten te laten groeien. Uiteindelijk is het natuurlijk de bedoeling om ze te verkopen, maar ze worden gestolen. En het gebeurt vaak, volgens Gerard, dat Chinese winkeleigenaars in Bandabao het vlees inkopen, de geiten inkopen en het vlees verkopen, illegaal dus. Hij wil dat de overheid daar wat aan doet en hij staat de geitenhouders bij op Curaçao. Jackie Vogels is overleden. Hij is 92 jaar geworden, condoleert voor zijn familie. Jackie Vogels was een zeer opvallende figuur in de Curaçaose samenleving. Niet bang om zijn mening te geven, maar hij werd gewaardeerd voor zijn jarenlange werk voor Curaçao. Hij was sinds de jaren 50 actief als eilandraadslid, later ook als gedeputeerde, minister van Volksgezondheid, minister van Verkeer en Vervoer, minister van Justitie en vicepremier. Maar ook was hij lang bekend als eerste directeur van CPA, van de Curaçaose Port Authorities. Hij was 25 jaar voorzitter van het Monumentenfonds en nog langer directeur van Amigo. Zoals gezegd werd Jackie Vogels 92 jaar oud. In 2015 werd de eerste megapier naar hem vernoemd. De lichting Curaçaose studenten die namens SSC naar Nederland zijn gestuurd om daar te studeren, zijn goed aangekomen. Het gaat om 146 studenten die namens SSC naar Nederland gaan, of in ieder geval met een beurs van SSC naar Nederland gaan en daar gaan studeren. Het team van Extra dat aanwezig is in Nederland volgt 40 studenten die naar Den Haag gaan om te studeren. Dat kunt u op onze sociale media zien. Het is de bedoeling dat de studenten gaan studeren, hun diploma halen en een deel ook weer terugkeert naar Curaçao. De minister van Onderwijs, Sitré van Heijdorn, is net als de directeur van SSC meegegaan en die voeren deze week gesprekken met onderwijsinstellingen in Nederland. Onvrede over uitblijven vakantiegeld. Dat zegt de voorzitter van CITEC, de onderwijsvakbond, Darius Leo Plantijn. Hij sprak in de afgelopen periode met oud-werknemers van FMS, dat is de Fundación Material Pascol. De overheid heeft besloten die te sluiten, maar de werknemers hebben nog wel recht op vakantiegeld. Maar dat hebben ze niet gekregen en dat leidt tot veel onvrede en onbegrip. Darius Plantijn heeft eerder overleg gevoerd, maar trekt nu aan de bel om te zorgen dat het nog geregeld wordt. Voorlopige oplossing voor WTC. De ambtenaren die werkzaam zijn in het WTC klagen al lange tijd over de gebrekkige airco. Eerder zijn ventilatoren geplaatst, dat leidde niet tot een structurele oplossing. Nu wordt er deze week opnieuw aan een nieuwe oplossing gewerkt, maar, zegt vakbond APVO, dat is voorlopig. Ze waarderen het dat er binnen het WTC wordt geprobeerd het zo goed mogelijk naar de zin te maken van de ambtenaren. Onder meer met de koude luchtstromen, maar het is geen duurzame oplossing, dus daar moet nog iets voor worden gevonden. Dat zegt meneer Ronald Margarita van de APVO. Man aangevallen door 3 honden. Het is de nachtmerrie van veel mensen op Curaçao als ze honden op straat lopen, dat die honden hen niet aanvallen. Dat is gisteren gebeurd in de Oranjestraat, waarbij een man door 3 loslopende honden werd aangevallen. Hij werd gebeten. Ook Stanley Ignacio, de fotograaf van Extra en de bekendste dierenbeschermer hier van het eiland, was aanwezig. Het is een probleem, de loslopende honden op Curaçao, en de man is gebeten, maar gelukkig voor een deel ook met de schrik vrijgekomen, in de zin dat hij niet moest worden opgenomen in het ziekenhuis. CASA is blij met de aanpak van de overheid. CASA, de organisatie die opkomt voor de belangen van de kleinere
spelers in de toeristische markt, onder meer appartementencomplexen, duikscholen, autoverhuurbedrijven en dergelijke. Kasia voert al lange tijd gesprekken met de overheid. En gisteren hebben ze laten weten dat ze blij zijn met die gesprekken. Onder meer omdat minister Silvania van Financiën heeft aangegeven de problematiek rond het zwart werken binnen de sector daadwerkelijk aan te pakken. Hij wil binnen enkele weken naar buiten komen met resultaten van een onderzoek hierover. Het zwart werken in de toeristische sector is zeer nadelig, omdat daarmee ook geen belastinginkomsten naar binnen worden gebracht en mensen geen rechten hebben als ze dus met een bedrijf werken die niet legaal werkt. Kasia is blij dat de overheid daar nu wat aan doet. We gaan over naar de reclame en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabo, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota chegar na dona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, com anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang pa trás di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. We beginnen in Nederland, want Sylvana Simons vertrekt uit de landelijke politiek. Later dit jaar zijn er verkiezingen in Nederland en zij keert niet terug als lijsttrekker van de partij Bijeen. Sylvana Simons heeft als lijsttrekker van de partij Bijeen, ook een partij die maar 1 zetel in de Tweede Kamer had, veel gewerkt aan het bestrijden van discriminatie, racisme, maar was bijvoorbeeld ook heel erg actief bij de excuses en mogelijke herstelbetalingen in verband met de slavernij. Ze werkte met de belangen van de mensen in het Antilliaanse gedeelte van het Koninkrijk, dus Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba in het achterhoofd. Dus veel mensen hier vinden het jammer dat ze uit de landelijke politiek vertrekt. De reden dat ze niet terugkeert heeft onder meer te maken met haar slechte gezondheid en ook met veel gedoe binnen de partij. Ze is de strijd tegen afvallige partijleden moe en keert niet meer terug. Ik kan me nog wel verdedigen tegen beschuldigingen, maar ik wil het niet meer. Dan gaan we naar iets anders. Favela Street, dat is een project op Curaçao waarbij onlangs het 2e seizoen is afgelopen. Het is een project waarbij jongeren uit de wijken door middel van straatvoetbal zichzelf leren te ontwikkelen. Een mooi ideeel project en we spraken het er al eerder in Exceljournaal over. Maar nu het project het 2e seizoen tot een einde is gekomen, hebben we weer een gesprek met Xiarella Lewis, die nogmaals uitlegt wat het precies inhoudt, Favela Street. Favela Street is eigenlijk een project die jongeren stimuleert om het beste vanuit hunzelf te halen. Onze missie is om een nieuwe generatie rolmodellen te creëren in de maatschappij op Curaçao door middel van voetbal. Door middel van voetbal, maar het is veel meer dan voetbal. Het is veel meer dan voetbal. Het is eigenlijk ook een persoonlijk ontwikkelingsprogramma waarbij de jongeren hun positieve invloed doorgeven in een soort van ripple effect. En jij hebt ze de afgelopen periode begeleid daarin? Ja. Samen met andere mensen? Samen met 2 andere collega's, Clayton Gulu en Rocky Hakaya. Goed zo. Het voetbaltoernooi, dat was 15 juli. Hoe is dat gegaan? Dat was geweldig. Dat was geweldig, want er hebben 15 teams meegedaan en elk team bestond uit 7 deelnemers. Dus gewoon jongeren, jongens, meisjes uit de verschillende wijken op Curaçao? ja, 8 teams van jongens en 7 teams van meisjes en ze gingen dan tegen elkaar. We hebben de jongens onderverdeeld in U15, dus onder de 15 en onder de 20 jaar. En de dames konden vanaf 15 jaar en ouder meedoen. En dan gingen ze strijden om de finale, om de beker. Maar het mooie daarvan is dat ze allemaal een tenue kregen van 11 Team Sports. Goed zo. En ze mochten dat ook houden. Dus dat was een mooi geslaagde dag. Maar die storytelling, dat gaat nog iets verder. Hè? Dan leren ze hun verhaal te delen voor andere mensen. Wat makkelijker klinkt dan het daadwerkelijk doen. Hoe is dat gegaan? Dat is heel goed gegaan en dat is dus die 2 rode draden die door het programma lopen. Het leren organiseren van evenementen, maar ook leren hoe je je verhaal
brengt, dat het interessant is en dat je kan helpen verder in je toekomst. Dat kan dus voor heel veel mensen interessant. Ja, zeker. Want zelfs als je bijvoorbeeld gaat solliciteren, als je je eigen verhaal op een leuke en goede manier kan brengen, dan helpt dat verder. Favela Street streeft naar een positieve gemeenschap waar lokale jongeren de weg leiden. Daarom worden er verschillende activiteiten georganiseerd. 22 juli was dat met storytelling. We vroegen aan Ciarella Lewis hoe dat ging. Bij het finale, dus het einde van het programma, hebben een aantal jongeren dat voorgedragen op het podium voor vrienden, kennissen en familie. En hoe ging dat? Dat ging geweldig. We hadden een volle zaal van bijna 125 mensen. Goed zo. En ja, het was hartstikke leuk om te horen wat ze hebben ervaren in de afgelopen periode, maar ook daarvoor in hun leven en wat ze hebben toegepast om daaruit te komen. Denk je dat we een aantal van de jongeren later terugzien? In de politiek of in het maatschappelijk leven? Ik denk het zeker. Sowieso in het volgende seizoen van Favela Street gaan we ze terugzien. En ja, het is een nieuwe generatie rolmodellen. Hè? Dus ik ga ervan uit dat we ze terug gaan zien. We zullen ze nog zeker zien. Hartstikke mooi werk. Jij bent alweer klaar voor de volgende periode om het project uit te gaan voeren? Ja, ik ga eerst eventjes mijn rust pakken. Goed zo. Een beetje schrijven voor het nieuwe programma. En dan gaan we meteen verder met seizoen 3. Als mensen meer informatie hierover willen vinden, waar kunnen ze dan terecht? Makkelijk googlen favelastreet.com. Daar staat onze website. En daar staat alles over Favela Street? Alles staat erop. Dat was het einde van Extra Journaal. Ik vraag u nogmaals ons te volgen als u ons op Facebook bekijkt. En als u ons op YouTube bekijkt, te abonneren op Extra Journaal. Op die manier blijft u op de hoogte van nieuwe afleveringen. En zien wij ook wie er allemaal dagelijks naar ons kijkt. Alvast bedankt. Wij zijn er morgen weer terug. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.